Welkom bij 24trains.tv. Zoals je misschien weet ben ik net als jij een groot treinliefhebber en daarom heb ik 24trains.tv 2 jaar geleden opgericht. Een platform voor en door treinenliefhebbers. Zelf heb ik al sinds 1982 een modelspoorbaan in de tuin liggen, spoor G, spoor 2M. En eerder heb ik al eens beelden daarvan gedeeld, zie de links maar onder deze video. En er komen ook geregeld nieuwe beelden bij. Zoals je kunt zien is mijn modelspoorbaan in de tuin geïnspireerd op de Rethische baan in het kanton Graubünden in Zwitserland. Het merendeel van het materieel dat je ziet is van LGB, maar ik heb ook het nodige van KISS. Ik zou zeggen, geniet van deze beelden.